chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose. We zijn in Herbergier Oldenbekoop. Herbergier Oldenbekoop is een woon-leefgemeenschap voor mensen met een geheugenprobleem. Er wonen 17 mensen hier en er werken zo ongeveer 30 medewerkers, stagiaires en vrijwilligers. Vandaag kerstviering. Kerstvieren we altijd iets eerder dan normaal, zodat er ook meer ruimte is voor de families als die iets willen ondernemen met hun dierbaren. Wat staat er op het menu? We hebben een voorgerecht, dat is komkommer met tonijn. En dan gaan we verder met een kippensoep. En de hoofdgerecht is varkenshaas met paddenstoelen en mosterd. En dessert hebben we zelf gemaakt tiramisu ijscake. Binnen emotionele dagen, want je bent met vroeger bezig. Maar het is ook zo mooi. Ja. En dat had je geweldig. Want wie had vroeger mooie dagen, de Christ? Ja, binnenheid. Wie kwam van Duitsland, dus Weihnachten was een hele speciale dag. Hè? Het was altijd een beetje droog, achterhoud, jongen, maar het was wel een geweldig feest altijd voor u. Wij doen het nog over 3 jaar de jaren. Yes. Het kerstmenu dan, hè? En dat is hartstikke leuk, maar dat geeft veel voorbereiding, hè? S'avonds als ik avonddienst heb, dan kook ik en 's morgens dan zorg ik voor de ontbijt en de lunch. Dus en de vriendin is er nou even voor de steun? Ja. Ja, dit is alleen niet te doen. Ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig. Ik heb een hele carrière in de gezondheidszorg gedaan. Ik heb altijd in de zorg gewerkt. Ik heb dat met heel veel plezier gedaan, heel veel liefde. Maar op een gegeven moment heb ik heel veel facetten gehad. En ik ben in het management beland in het ziekenhuis. En vond ik ook geweldig om daar ook een rol in te kunnen hebben. Om daar ook verbeteringen in aan te brengen. Maar op een gegeven moment wilde ik toch weer iets meer terug naar de mens. En zo is dit op ons pad gekomen. En dat doen we samen met mijn partner Bert. Runnen we dus deze herbergier. Uiteindelijk ben je ook zo dankbaar blij dat je nog zo goed bent. Ik ben hier vanwege mijn geheugen, dus het komt weer minder. En ja, ik probeer elke dag wat goed van de mensen. Ondanks dat ze geheugenproblemen en hun emotie, daar mankeert het niet aan. Dus als zij die warmte voelen, maar met de verlichting en het mooi, dat ervaren zij ook. En daarvoor doe je het ook. Dat zie je ook gewoon dat ze daarvan genieten. En al weten ze na die tijd misschien niet meer goed wat ze hebben gedaan, maar je ziet nog wel die ontspannenheid, maar ook gewoon die smile op hun gezicht. Ja, het is heerlijk om naar te kijken. En de partner is er you net bij? Nee, die is er nu niet. We hebben ook nog een privé, dus we hebben soms ook privé dingen te doen. Ja, toch wel, hè? Ja, we wonen hierbij in. Ja. Dus dat betekent ook dat je 24/7, 24 uur per dag bereikbaar bent. Moet sowieso wel. Maar hoe is dat voor je? Want je werkt hiervoor, net maar als je beide. Nee, het is wennen. Dus wennen even. Je moet elkaar zijn rol even, want dat heb je nooit gehad. Dus dat is even wennen, dat is even zoeken. Ook omdat hij niet uit de zorg komt. Maar nee, hij is als een vis in het water hier en stuurt het net zo hard aan als ik op het gebied van zorg bijna. Ja, hij doet het ook wel goed. Ja, jij doet het heel goed. Ja. Hij is ook meer van de gastheerschap, van ook het aansturen hier op de werkvloer. En ik ben meer het zorgaspect wat ik moet bewaken. Hij doet de andere kant. En ik doe de financiën. Ja. En de versiering, toch? En ook de versiering, maar dat doen we samen wel. Dat doen we wel samen. Ja, dat doen we wel samen. Nee. Dat gaat wel goed? Ja, dat gaat wel goed. Ja. En soms moet je ook. Ja. Mooi. Mooi. Lieve mensen, het verhaal dat ik voorgelezen heet De Straatnieuwsverkoper. Elke keer dat Ellie boodschappen doet,
ziet ze hem. Nu is het gewoon wat anders dan door de corona. Dat we minder mogelijkheden hebben. Want anders hadden we altijd een heel vol programma met koren, andere mensen die hier wat kwamen doen. Maar dat is er nu gewoon niet. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Had Willy het een beetje goed in? Tuurlijk. Ja? Ja, die springt overal boven mij. Ja, ze zitten nou naast, hè? Ja, daarom. dat moet gelukkig Ja, zijn. ja, dat doe ik. Ik moet lukken. Ja. Oei, ja. Ziet er wel goed uit, hè? Ja. Ik ben diabetes, Oh, met altijd een beetje uitzien, hè? ja. Dat is wel jammer, of niet? Ja, dat is wel jammer. Dan zit de rest lekker zit ik erbij te kwijlen. Maar een enkele keer toch wel mee, hè? Sorry de band nog in deze dagen, maar de corona? Ja, mijn oudste zit in Amerika, dat is verschrikkelijk, hè? En mijn jongste zoon die is skipper op een rondvaartboot naar Amsterdam. En de famkes zijn in de zorg. Die ben En mooi. die ben je lekker dichtbij, dus die blijven we wel opzieken. Dan zitten we met zo'n ding om te praten. En dan door we zaad voor je. Ja, maar ik wil weer eens een echt knuffeltje aan, toch? Ja, meestal vertellen. Nee, dat ken je het, hè? Nee, maar dat wil je wel weer aan, toch? Dat we Ja. elkaar weer normaal kunnen knuffelen en zo. Ja, Dikke tuutje aan. ja. Merry Christmas to you.